Op de hienstekeuring is elke leefhouder van het mooiste hinder van de wereld, zo vinden ze vanzelfs te vinden. De Frieske hingsten worden op de echte kenmerken besjoen en beoordeeld. Het aantal Frieske hinders rint de laatste jaar een bod waarom. Het aantal dekkingen is van 8.500 naar 4.500 gaan. Maar de toekomst ziet er vol heel goed uit. Zo zei het oudskinemend vastzitter Kees Rosemond. Als je weet dat er alleen al de afgelopen 3-4 jaar zo'n 3.500 paarden naar Mexico zijn gegaan alleen, komt natuurlijk een groot tekort aan Friese paarden. En daar ben ik echt van overtuigd. Dus over nu en ik denk 2, maximaal 3 jaar zullen wij voor een hele grote vraag en een beperkt aanbod komen. Dus gaan die prijzen sterk omhoog. En zal men heel hard moeten gaan bijfokken om die vraag aan te kunnen. Daar ben ik absoluut van overtuigd. In het Boetenloon is het Friesk hinder tierge populair. Gita Saarberg is zo'n eigenaar in het Boetenloon. Ze went in Costa Rica en had er een associatie oprichten met 20 leden. Maar met dekkingen kan het ook daar wel beter. Een beetje een ander verhaal bij ons. De mensen met dekkingen zijn niet zo heel serieus op dit moment. Ik heb zelf een hengst met een dekvergunning en die krijgt naar mijn zin een beetje te weinig dekkingen. Maar de mensen willen niet zoveel geld uitgeven voor dekkingen. Maar goed, klein beetje bij beetje gaat dat best lukken. In 52 landen is het Frieske hinder te vinden. Voor de organisatie een hele tour om al die hinders te keuren, want dat bart alle jaar. Er zullen zien worden hoe dat in de toekomst nog beter regelen worden kan.